Wo is de oma met die oude kalebas? En een koe in de nek en een vos op de jas. Wo is de opa des zonzoeren lang? Zijn piep zat te roken voor het hoes op de bank. Wo zijn de kinger en wo is hun rijp? Hun klumpjes, hun stelte, wordt hun alles met liep. Wo heerst er nog namen wie Bertrui of Gret? Wo wordt nog zalvens en een rozenkrans gebed? Wo is toch dat Limburg van jaren her? Wo is het gebleven? Ik zocht tegen nog een scherp. Welkom en Gulpen, leuk dat je er zit. Mogen we dat aanbieden? Hij wordt het allemaal wat pinksteren. Ja, dankjewel. Welkom en Gulpen. Bruggen en Serenbeek bezoek. Dag nogmaals, welkom in Gulpen. Goed, maar nu ook. Ja, Bruggen, alles goed? Als we maar de brug over vandaag. Ja, Sterren gaat er aan. Zo dan. Goed. Ja, goed zo. Goedemiddag. Ik heb er niet voor niks gezegd. Goedemiddag, ik heb een vraag. Goed, ja, is er hier moeten lopen? Ga de gang, nee, ga de gang. Doe zo niet zo snel. Nee, ga de gang. Mevrouw Kulikers, mevrouw van de secretaris, dat is de secretaris. Dat is mevrouw de Liège. Ik heb er al gehad. Ik denk eens kijken, ja. Goed zo, meneer de gouverneur. Morgen. Net dat een goeie bij je. Ja, het zal best lukken. Het zal best lukken. Ja, oké. Zullen wij dan, zal ik hier van zitten? Als we dat al staan. Ja. Mevrouw hier gaat zitten. En wil jij storen. Zo. Meneer de gouverneur. Ik zal het toch maar op het Nederlands doen, want anders komt meneer Gudde en meneer Van Fruit de moeilijkheden. Meneer de gouverneur, voordat ik het vergeet, ik was gisteren Sint-Nicolaas aan het inhalen. En toen, daar was ook iemand van de organisatie van de Nacht van Dorpen bij. De Nacht van Dorpen, wel eens van gehoord. Dat is een gerenommeerde wandeltocht over 70 kilometer. Daar doen nou, de afgelopen tijd 1300 mensen aan mee. En het gaat langzaam, dat ook met sprongen omhoog. Ze verwachten de volgende keer eigenlijk met 2000 wandelaars. Dat is nogal wat. Gigantische organisatie, dat is echt waar hoor. Dat is om die mensen de hele nacht te verzorgen, dat is een enorme prestatie. Die mensen, die houden dan niet zo, dat hartstikke leuk vinden, als dat kan, als dat inpasbaar is. Dat u deze keer, dat iedereen, ja, of u daar een startschot wordt. Als dat inpasbaar is in uw agenda. Zo. Ik was gewoon dat je moest lopen. Ja, ik hoor Dat heb ik zelf nog nooit aangevuld. De wetter wordt trouwens wel, die heeft dat al 3 keer gedaan. In de derde keer was het niet. 5e keer wordt dat nu. Dus ja, dat is... Ja, als je eenmaal begint, dan ga ik ook niet meer uit. Hoeveel millimeter zijn we? Dus dik. S'nachts. Dus de hele nacht. Heuvel op, heuvel af. Dan krijg je mij ook niet goed. 11 uur s'avonds. Dan moet je al volgende dagmiddag. Tot de volgende middag wachten. Ja, afhankelijk van de snelheid van de ja, dat vind ik knap. Ik heb het nooit gedaan. Ja, er zijn ook altijd mensen die startschot moeten geven en dan zijn iedereen zijn eigen functie. Ja.
Nou, het is op 15 juni en het startschot wordt gegeven zo tegen een uur of 11. Mogen we u dat nog eens schriftelijk voorleggen? Ja? Is er geen eerstvergadering dan? Niet op 11 uur. Dat je zo op vakantie kunnen hebben. Ja. De scouten. Ja. Ja, zo vet een paas gedaan. Ja, zo. Dag meneer. Hoi. Ging je maar lekker zon? Mooi. Dingen door. Was sterk. Ries. Achter Sjaak langs, hè? Dan sta ik met mijn grote neus op, hè? Iedereen de neus.
Ja, dat is natuurlijk dagplaats voor die ondernemers. Dat is meer lang. Ja, die zegt gewoon niet wat ik heeft vanaf onderdoren. Onderdoren, daar, ja, dat hele geval is tot aan de Rijksweg. Die onderdoren langs particulieren. Nee, maar het gaat toch niet weg? Nou nee, die gaan er natuurlijk paviljoen aangepast, waar wij de antwoorden niet controleren. Maar zij voor één bezig, begrijp ik. Het zou een tweede publiek reclame voor
bent jullie? Nee joh. Heel mooi gebiedje, misschien even omlopen. Mooie gemeente. Ja, dit was niet gepland. Nee, want we niet gepland waren. Hier komt nu een nieuw appartement. Je hebt te maken van de oosten.
dat we aan de assen trekken. Alleen de toeren, dat zijn die achtersprongen door de hele kort in de appeltjes. Ah ja. Niet precies bekend van welke tijd het is, maar het is hoogstwaarschijnlijk heeft hij behoord van de tweede Griekmaal behoren tot het kapittel van A. Ja. Maar het is niet precies de roepels geweest. Het heeft vroeger gediend als kerktoren, dus veel later als kerktoren, afgebroken. En nu willen we gaan restaureren. Afgesloten. Het is klein, het is een atelier. Is de infrastructuur voor één kerk? Ja, aan het natuurlijk een probleem gewoon kregen we Dat is wel nog heel, dat is ja, boerderij, dat is wel nog Wil je daar weer wat? Wat is dat?
Had ik eruit hoor. Is dat gehangen? Ja, dat is al. Ja? Is dat verkoud? Ja? Had je de griep? Nou, dat kan gebeuren met die koude nacht. Dat is ja, dus, verhoudt er nog niet op, joh. Bij de lijst dan hebben die apart staan. Die liest die apart staan? Ja. Oh ja. Oh, dat moet Ik sta het eerste kamer hier links. Prima. Ja? Prima. Kronbach. Nou, dat gaat zo waar. Dat is gewond geraakt. Ja? Maar dat... Zet je er rond geraakt. Oh, ik dacht het niet. Nee. Oh ja? Dat is meneer Hupperiks. Ja, ik denk het wel. De eerste periode. We kunnen het even met een sterk tussen. Kunnen een licht op bier zetten. Ja, dat zullen ze wel eens zien als ze kunnen. En de Limburger wordt komen. Dat is onze projectcoördinator, meneer Veldhoen. Dat is meneer Van der Linden van het NOB, Nederlands Omroep Productiebedrijf. Dat is meneer Buis. Dat is meneer Hendricks, onze medewerker. Dat is onze medewerker van het NOB. Daar heb je dan juffrouw Tilly bij staan. Eigenlijk, maar goed, meneer Van der Linden, u wilt ons iets aanbieden. Vertel eens, dan nu maar. Nee, maar dan komt het zo. Dan nu maar eventjes. Ja. We hebben bij het NOB een klein cadeautje gemaakt. En dat is een symbool voor de tentoonstelling die vandaag toch concreet van start gaat. Dat is de architectuur van de piramide. Dat is de Maashagedis die ook in de tentoonstelling terug te vinden is. En die ook een beetje staat, vind ik, voor het Vrije Tijdscentrum, want die heeft hier toch heel plezierig rondgezwommen in Zuid-Limburg. Ja. Alsjeblieft. Dankjewel, dat is fantastisch. Dat is fantastisch. Fantastisch. Geweldig mooi. Dat is wat daar het eerste steen van gelegd. Ja. is illustrator. En die ons dadelijk ook iets aan. Even geduld. Ja, oké. Allemaal in de auto gestopt. Mevrouw Kreins, dat is de chef van grondgebiedszaken, die aan de hele voorbereiding van al dit soort projecten enorm veel geduld heeft. Het hele grondbedrijf. Die is ook precies. Ik heb er nog niet veel van gelezen. Nee, nog niet. Ja, die verzorgd. Dat is mevrouw Wessels. Meneer Wessels is de chef financiën en techniek. Dat is de man die de grootste zorg legt.
Dat is voor kleins. Dat kleins als een chic aan. Ja. Oh, die hebben chique brood. Dat hoor ik niet zo niet. Ja, en dat is al. Ja, dat is goed. Simon. Dat is goed? Ja, succes maken. Simon. Het is zo'n beetje gelaagd. Ik denk dat wij een goede kant Meneer de gouverneur, mevrouw Masterbroek, ik heb in het bezoek bij het college al u hartelijk welkom geheten, maar ik wil dat nu nog eens herhalen. Ik wil dat doen namens onze gemeenteraad en namens onze staf. Ik wil u zeggen dat we bijzonder blij zijn dat u op werkbezoek komt. Want we hebben in de afgelopen periode, zoals u weet, zeer enthousiast en zeer geëngageerd gewerkt aan de toekomst van Gulpen. We hebben in Gulpen, kun je daar alle mogelijke tekenen al van zien. Dat is veel gerealiseerd. Veel staat in de steigers en veel wordt vandaag nog in de steigers gezet. En dat allemaal was zeker niet mogelijk zonder het beleid wat we in gezamenlijkheid in Gulpen hebben uitgestippeld. Was ook niet mogelijk zonder de enorme ondersteuning van het provinciaal bestuur. Het was ook niet mogelijk zonder de teamgeest die in dit huis heerst. Want als er gewerkt wordt aan de hoofdlijnen van het beleid in Gulpen, dan staat daar het college van burgemeester en wethouders achter. Daar staat daar de gemeenteraad unaniem achter. En daar staat ook dat hele ambtelijk apparaat daar unaniem achter. En ik denk dat dat de kracht van Gulpen is. Dat we hier als een team werken aan de toekomst van Gulpen. Wat is er een mooiere taak voor een gemeentebestuur weggelegd dan aan de toekomst te werken. Dat gezegd hebbend, dames en heren, wil ik de gouverneur uitnodigen om deze tentoonstelling, die we dadelijk wat beter gaan bekijken, om die officieel te openen. Het is de bedoeling dat die tentoonstelling een beeld geeft aan u, maar ook aan onze inwoners, van hoe Gulpen straks in de toekomst er gaat uitzien. Wij denken dat wij in 1993 gereed zijn, dat Gulpen gereed is in 1993 voor de 21ste eeuw. Dat is misschien wat overdreven, maar daar komt u nog wel achter. Mag ik u uitnodigen om dat plaatje te onthullen? Ik wil dat best graag onthullen. Als ik daarmee de 21ste eeuw moet instappen. Gulpen kennend in de achterliggende 10 jaar, waarbij er veel gebeurd is, waarbij het dichtplan en die hele ontwikkelingsplan is aangezet. Door de korte rondleiding mogen zien dat die bouwstenen nu uit de put getrokken worden. En ik denk dat het inderdaad in de 90e jaren Gulpen die plaats kan bieden die wij gaan denken. Ik denk dat er ook, dat zei ik straks in de wandeling, ik denk dat er weinig gemeenten zijn waarbij het provinciaal bestuur in de achterliggende jaren zo geconcentreerd dat beleid heeft ondersteund wat u hebt ontwikkeld hier in de gemeente. Dat heeft ze en in de planologie en in allerlei stadsvernieuwingsplannen, maar met name ook in geld. Als we bijvoorbeeld van de 21 miljoen, van de 30 miljoen die in de achterliggende 8 jaar infrastructuur zijn, heeft de provincie er bijna 8 aan toegevoegd. Of van voor zijn rekening neemt 30%. Dat zijn percentages die normaal niet gebruikelijk zijn. Maar waarom? Om u die stap mogelijk te maken. En ik hoop dat dezelfde kracht van deze gemeente, van deze raad, van deze bevolking, onder leiding van het bestuur, de
komende 10 jaar in gaat afmaken. Ik heb al gezegd, het zal niet makkelijk zijn. De balans die is net in evenwicht, er hoeft niet veel te gebeuren of je slaat aan de ene of de andere kant door. Daar moeten we gezamenlijk voor oppassen. Maar zoveel enthousiasme, ik wil graag deze tentoonstelling openen om daarna te zien wat er allemaal in die 19e jaren uit de steden komt. Als u dat... Ik zit het optellen. Het is niet zo moeilijk, mensen. We maken het nu niet zo moeilijk. Ja, mensen, als u dat zo bekijkt, we hebben in Gulpen enorm veel aandacht besteed aan de bebouwde omgeving, met name van de hoofdkern Gulpen, omdat die ook die centrumfuncties en die toeristische functies moet vervullen. We hebben enorm veel aandacht besteed aan infrastructuur, hebben we gezien, aan architectuur, maar ook aan beeldende kunst. We hebben een hele kunstroute in Gulpen gelegd als toeristische attractie, ook om de mensen in de kern van Gulpen vast te houden, om het aantrekkelijk te maken in de kern van Gulpen. En meneer Slijper, die heeft van die kunstwerken in de kern van Gulpen een hele compositie gemaakt. En deze kunstwerken, daar hebben we er een aantal van gezien, die bepalen, ja, zoals ik zei, mede het gezicht van Gulpen. Het is onderdeel van de identiteit van Gulpen, van de nieuwe identiteit van Gulpen. Ja, ik vind het schitterend. Je hoort er goed terug. Ik zie er een beetje in de vis die de snelheid, de geruisloosheid van activiteiten ontwikkelt. Het paard wat de kracht geeft. Nou, en ziet het ook. Maar dat zijn vaak de medewerkers van dit huis. Want zij die daar omheen fladderen, die zijn vaak, ja, waar wij vaak ook nog, die vragen veel, maar ook af en toe stoorzetten. En toch die samenhang, dus die natuur, deze symboliek, fantastisch. Medewerker, ben voorzichtig, ben trots op de medewerkers die dit namens dat bestuur, namens de raad allemaal weten vorm te geven. Onder uw enthousiaste leiding. Fantastisch. Meneer de gouverneur, u hebt dat onthuld. En we willen u dat als aandenken meegeven. Want ik heb begrepen, u vindt het mooi, u ook, en mevrouw vindt het ook mooi, hè? U mag ook niet nee zeggen. Nee, ik zeg graag. Wilt u er wel voor zorgen dat u een mooi plaatsje in uw huis krijgt? Nou, dan mag u het meenemen als aandenken aan dit feestelijk bezoek. Mag ik het u geven, mevrouw? Wij hebben zelf nog een hele mooie kopie. Mooi. Waar is meneer Slijper? Meneer Slijper heeft dit gemaakt. Daar is meneer Slijper. En daar is meneer Slijper. Nou, meneer Slijper is een echte kunstenaar. Maar die heeft niet alleen dit gemaakt, die heeft nog veel meer gemaakt. En ik geef meneer Slijper graag het woord, want die wil ons ook iets aanbieden. Heel kort. Ik wil u wel even alles maken hiervan. Ja. Zeg, meneer Slijper, u kunt ook de rest van het gezelschap dadelijk zo'n exemplaar aanbieden. Dat is misschien aardig om buiten de tekst, die moet u maar van uw vrije tijd even doornemen. Mag het ook anders, want nu moet er gewerkt worden. Maar hier ziet u het nieuwe vrije tijdscentrum. Hier kijken we naar bovenin. Als je overgezien dan ziet u het inwendig van het nieuwe vrije tijdscentrum. Noem het een tropisch paradijs, daar gaan we straks de eerste spaarplaats. Daar ziet u het nieuwe daar ligt het vrije tijdscentrum en daar ligt het bezoekerscentrum. Opengesneden, zie je daar staan, vind je op het plein. Dat is de nieuwe waterverzee van de Rijksweg voor de Noordweg. De steelbaan trekt als het ware naar de kern van Gulpen. Dat is het nieuwe winkelcentrum, heb ik gezegd, wij besteden aan architectuur veel aandacht. Dat is de toren waar het paviljoen in komt. En alle vaststellingen en art deco-stijl. Dat is de entree aan het Rijkshuis. Dat is nu de uitvoering. Dat heb ik gezien van het fantastische werk van u. Ik heb ook tegen de gouverneur gezegd, wij vormen hier een hopelijk samenhangend geheel van beleid. Om dat allemaal in woorden over te brengen is niet zo gemakkelijk.
daarom hebben we gezegd, ook naar de burgerij niet. Daarom hebben we aan u opdracht gegeven om datgene waar we mee bezig te zijn, als het ware te visualiseren. Dat is, mensen zijn gewend om te kijken, naar de televisie te kijken, dat komt meestal erg goed over. U hebt het op een fantastische manier gedaan. Het is de bedoeling dat iedere gezin in Gulpen een dergelijke map krijgt. En dat men zelf, ook door onze inwoners, een idee krijgen hoe hun nieuwe Gulpen straks gaat uitzien. Om ervoor te zorgen dat men zich ook geëngageerd voelt met datgene waar wij mee bezig zijn. Dat is erg belangrijk. Ik denk dat u daar uitstekend in geslaagd bent. Dank u wel. Zeg, krijgen de andere mensen ook een exemplaar? Ja, als u mij zegt waar de stapel is dan. U krijgt dat straks, mensen. Ja, meneer de gouverneur, noemen ze het niet, voor koffie denk ik en flyers voor die, meneer Van Androoy, we krijgen ook nog flyers. Ja, is dat bezig? Half 5 hoor, die televisie. Ja, wel, nee, we zitten prima. Ja, misschien. Was wel een dokter die eigenlijk nog wat gespeeld heeft. Ja, dat is niet zo'n helder, want dat wil wel goed zijn. Hier hebben we nog wat meer gemaakt. Dit is een plein. Een plein waarin we dus nou, wat hebben we nog gedaan? Hier het sportpad. Dat is een klein beetje wat wanting. We hebben hier een wand, een muur gemaakt. En dat is supercel om te winnen. Wanneer moet het klaar zijn? Dan gaan we naar Massa. Dit is Sofiane, ondergemeenschap. Ja, dat is de eerste steen. Ja, dat is natuurlijk belangrijk dat iedereen dat weet. We hebben het gedaan, we hebben gezegd, je krijgt hier een nieuwe sleutels weg, 100%. Daar is hier op dit gebied een vraag. Dat hebben we al gedaan. Nee, wel. Aandeel is... Meneer Petje. Meneer een Petje.
Dames en heren. Eens even kijken, ik zie de gouverneur niet meer. Jawel. Daar is hij. Meneer de gouverneur, mevrouw Masterbroek, geachte dames en heren. Ik heet u als burgemeester van de schone gemeente Gulpen en tevens als portefeuillehouder recreatie en toerisme van ons samenwerkingsverband Heuvelland van harte welkom bij deze toch wel heel bijzondere gebeurtenis. Feestelijke gebeurtenis. Een gebeurtenis waar we eigenlijk allemaal al maandenlang reikhalzend naar hebben uitgezien, want de voorbereiding van dit gecombineerde project van bezoekerscentrum, vrije tijdscentrum en omliggende infrastructuur was langdurig, intensief en soms zelfs slopend. Ons geduld en uithoudingsvermogen werd menigmaal danig op de proef gesteld. Wat hebben we in onze regio toch een enorm overleg moeten voeren voordat we iedereen overtuigd hadden van het grote belang van dit project voor de totale toeristisch-recreatieve ontwikkeling van ons aller Heuvelland. Maar als je daar achteraf de kwaliteit van het plan allerminst hebben geschaad. Door de wisselwerking van informatie, ook door de wisselwerking tussen de diverse gezichtspunten en de afweging van de vele in het geding zijnde belangen, werd eigenlijk de essentie van het project, de regionale uitstraling, steeds inzichtelijker. Ik denk dat ik rustig met grote inzet met dit project bezig zijn, mag ik u nu met gepaste trots zeggen, u kunt aanstonds met een gerust hart op feestelijke wijze het startsein geven. Wij zullen er een succes van maken. Ik hoop zelfs, dames en heren, dat dit project zal uitgroeien tot het symbool van onze samenwerking. Samenwerking tussen de overheden en ook tussen de overheid en het particulier initiatief, want dat is erg belangrijk. Met name dat toerisme en ruiterpaden met bijbehorende picknickvoorzieningen werd aangelegd en onderhouden. Ook aan duidelijke bewegwijzering en kaartmateriaal is veel aandacht besteed. Misschien niet zo spectaculair ons Heuvelland, tot de Limburgse schaal, tot de Zuid-Limburgse schaal. Europa 1992, dames en heren, is heel kort bij. Als we dan opgaan in weer veel grotere verbanden, waarbij zeker tendensen van vervlakking zullen optreden, zullen we ons als regio in positieve zin van anderen moeten onderscheiden. En die andere regio's, dat verzeker ik u, u moet maar eens gaan kijken in bepaalde regio's in de buurt. Die hebben niets tegen het project. Door onze gouverneur, voor ons allemaal een stimulans mag betekenen om op die ingeslagen weg door te gaan. Op deze wijze geven wij in onze regio op uitstekende wijze vorm en inhoud aan het Europese jaar van het toerisme. Ik dank u zeer voor uw aandacht. En mag ik dan nu het woord geven aan onze eerbiedwaardige voorzitter. Een beetje achteruit kunt voor de telefoon. Meneer gouverneur, mevrouw Masterbroek, dames en heren, na dit vlammende betoog van de burgemeester van Gulpen zal de voorzitter niet meer spreken, maar uitsluitend de gouverneur uitnodigen om datgene waarvoor hij hier gekomen is en hetgeen wij zozeer waarderen, het startsein te geven voor dit bezoekerscentrum. Als u rondkijkt, meneer de gouverneur, dan ziet u dat de eerste bezoekers van dit bezoekerscentrum al gearriveerd zijn. En dat stelt ons niet teleur, want dat betekent een heel groot aantal. En mogen dat ook in de toekomst zo zijn, dat is niet alleen onze hoop en verwachting, maar het is ook de zekerheid van waaruit wij de opbouw in het samenwerkingsverband Heuvelland doen. De burgemeester van Gulpen heeft gezegd en heeft een pleidooi nogmaals gehouden voor samenwerken. Wel nu, in dat woord samenwerken zit ook het werkwoord werken. En als wij u daarop aan mogen kijken om dat startsein te geven, want dat is van groot belang, waarvoor hier buiten enige oefeningen uitgehaald zijn, om ook de contouren te schetsen van die piramide
die u uiteindelijk in dat bezoekerscentrum hier voor mij in glas uitgebeeld, in buiten op het veld niet weten hoe die moet, om nu dat startsein te willen geven. Maar ik zal u daar heel graag bij assisteren. Goed, legt het weer uit, hè? Kun je nog eens over doen, hoor. Kom maar door. Ik sta zo dicht bij u. Ik feliciteer met beter buiten staan. Weer, dat is toch zo'n ding. Dames en heren, mag ik nog heel kort uw aandacht, terwijl wij onze blik gericht houden op datgene wat de gouverneur zo feeriek heeft aangelegd. U ziet inderdaad op ware grootte zo hier dus, de zichtlijnen van dat bezoekerscentrum op ware grootte in deze feestelijke verlichting hier tot uitdrukking gebracht. En wij hebben het buitengewoon gewaardeerd dat tijdens het werkbezoek aan de gemeente Gulpen de gouverneur deze eerste handeling, dit startsein, heeft willen verrichten. Mogen we hem vragen nog een tweede te willen verrichten, en dat is namelijk deze prent te willen onthullen. En dat is tevens de prent die wij als teken van dankbaarheid aan u zouden willen meegeven. Ja, als je dat pardon. Is dat een project dat enthousiast wordt? Dat is wat ons goed. Dat is ons dat is geen gesneden boom als de eerste jaren weer. Hoe was dit? Nee, wacht even. Nee, ik vind het dus nog niet. Zo luisterend naar een portefeuillehouder vroeg ik me af, hoeveel enthousiaste portefeuillehouders heeft die voorzitter wel? Want dan heeft hij het niet makkelijk om A, daar dwarsverbanden in aan te brengen, B, prioriteiten te stellen en C, ook nog binnen de tijd zaken te doen. Maar het zou de voorzitter niet zijn, de burgemeester van de stad Maastricht die dat klaart. Fantastisch. Samenwerken en
daar gaf u in uw woorden meer dan eens, gaf u daar inhoud aan. Samenwerking betekent niet alleen krijgen, het betekent ook geven. Het betekent geven en nemen. En als je dan zo'n bevalling, en ik heb die bevalling gevolgd, van zo'n bezoekerscentrum, of dat geven en nemen inderdaad tot een boreling leidt, waarin je samen dan trots bent aan het begin van die rit, dan zeg ik, Heuveland, proficiat. Voorzitter, proficiat. Want die eerste steen is niet de moeilijkste. En ik vroeg al in symboliek, zijn dat de strobalen die daar liggen op het moment dat je je stoot, of op het moment dat iets niet zo gaat zoals je denkt dat het moet gaan. En dat is in de sport ook zo. En dan neem je voorzieningen voor en dan breng je wat strobalen aan. En hier zijn er ook 6 of 7 aangebracht, iedere gemeente 1. Maar in elk geval, mensen, daar zullen inderdaad ook in de komende tijd, zullen er best moeilijke situaties ontstaan in dat Heuveland, waarin exploitaties niet gaan zoals ze gedacht zijn dat ze op papier moesten gaan. En het is dan de kunst daar de schouder onder te zetten. Niet van dit project alleen, maar van datgene wat u in die samenhang brengt, waarvan u zegt het Heuveland Heuveland is. En als we kijken naar een stad Maastricht, ook met grote plannen en uitvoeringsgerichte plannen, en plannen waarvan we allemaal zeggen, ja, het moet en het is goed dat het gebeurt, maar ook daar mag geen kaart uit dat geheel getrokken worden, want ook dan is het veel moeilijker dat via een goed einde te brengen. Ook een stad Maastricht, niet alleen voor infrastructuurprojecten, maar ook voor grote cultuur- en welzijnsprojecten staat die niet van de stad Maastricht zijn, maar die van de hele regio Zuid-Limburg zijn en met name hier voor het Heuveland. Ook daar is het geven en nemen. En dan is het ook op dat onderdeel van de centrum van de gemeenten buiten de stad Maastricht er één waarin je dat spel, bestuurlijke spel van geven en nemen, dat bestuurlijke draagvlak creëren voor voorzieningen, is een noodzaak waarin u die stad Maastricht ook niet mag laten staan op het moment dat er een strobaal inderdaad ook weer nodig is voor een of ander. Een van de stimulatoren geweest om die zaken ook aan te trekken, alzo dat deze regio naast, en u voorzitter, en dat dit het symboliek is van die samenwerking. En dat gaat niet allemaal vandaag op morgen en het gaat ook moeilijk. En als je de exploitatiecijfers ziet en je wordt dan aangesproken voor zo'n grote bedragen, en als je weet dat daarop ook andere voorzieningen moeten wachten in je eigen stad en dan toch daarvoor het belang zien, dan zeg ik chapeau Heuveland, maar dat is het begin van een weg die best moeilijk zal zijn, waarin u elkaar moet vasthouden, waarin u ook anderen moet laten scoren. En de ene keer niet alleen op het gebied van projecten, maar ook op het gebied van welzijn, ook als het gaat om de onderkant, om het creëren van vangnetten voor mensen, dan moet u er ook voor staan. En als u dat vandaag hebt bedoeld, mij daartoe als commissaris der Koningin uit te nodigen, om dat te mogen doen. En dan in het college, aan onze kant ook als voorzitter, ook als af en toe een strobaal neerzetten, zodat u inderdaad een beetje zacht terechtkomt, dan is het ook voor mij vandaag een feestelijke gebeurtenis om dit te mogen doen. Voorzitter, in u allemaal proficiat. Dat een beetje uit de stap staan. Thank you.
Hoi. Ja, zeker niet. Dat is architect Wit van Wit Jongen. Dat is we kunnen het niet worden, hè? Dat is meer dan maar ik vond het een hele uitdaging om hiermee te beginnen. Ja, en dan net ook karakteristieken straks van het gebied. Dit vonden we heel erg, dat we in Maasland in de zand gewoond. En dan zo verder door. We zeiden nou, en de binding straks met het je wordt in die binding doorgetrokken met die muur. Daar hebben we in die muur gezegd, daar gaat die zaak zich verder dit komt ook weer terug.
Dat is een korte bier. Ja. Ja, oh. Ja, weet je wel. Oh, dat is het schön. Ik hab niet weg. En de rest interesseert me niet wat hij zegt. Je ziet er niet in staan. Je doet het stil. Zo zit ze daar op te wat drinken. Sjaakje, koffie is lekker, joh. Schön, Franz. Mooi. Mooi. Hoi. Zeer mooi. Smaak het goed? Die staat in voor mij hier. Dankjewel. Ligt heel goed voor die gezondheid. Het is op de laat.
Sorry, met de hand. Ja, ja, klopt. Ongeveer dat we wel gaan door. Over wat we doen met het set allemaal. Dit soort van ja, hier teleurstelling. Ja, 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 ja. Door de samenkomst met de kinderen stil. Je hebt veel ruimte, want het is bijna niet te midden. Grote gangen, dan kan je nooit eens zien, het is altijd koud, het is druk. Daar loopt de leven. Misschien de zuurstof die de eerste steen betekent. Nee. Ik kom daar. Regelmatige aflevering. Ja, ja, dit is toch verkopen dat het een grote platform is. Ja. Nee, weet je, steeds morgen. Ja, kijk. Morgen wil je wel zien. Ja, de morgen wat is dan een vraag, Willem? Ja, wees me zit wacht moeten sturen, omdat die morgen willen gewerkt. Ja, dat is sowieso een vraag. Ik heb Gio, dan ken ik alle sleutels door, maar dat is niet
Iedereen zeggen, kijk eens wat voor zaken briest of kennis. Dat is gewoon genoeg. Nee, ik ga het lukt niet voor ik vind het zo. Jan zal komen. Jan? Ja, dat is wel. Zeker hoe dat middag. Dat is perfect. Goeiedag. Mooi. Ik heb de kinderen contrast op kleuren doen. Ja. Wat bedoel je meneer? Ja, dat weet ik ook. Ja. Maar dat bedoel je nog? Ik weet het niet, ik had het heel goed gekozen dus. Respect hè? Ja? Ja, ik vind de kleurstelling geweldig. Dat kan ik heel goed. Ja. Geen press. Dat is zeker anders. Dank u wel. Goeiedag. Heren, ik denk dat we compleet zijn. Als directie hebben wij hier de zaak opgenomen. En we zijn heel tevreden over het werk dat hier geleverd is. Er moeten nog een paar puntjes op de i worden gezet, ook door de tijdsdruk die er is geweest. Maar we hebben ook op een hele mooie termijn een mooi gebouw hier gekregen. Het gebouw is zo ver en zo goed dat we zeggen van nou, we kunnen het opleveren. We houden dan een aantal puntjes die nog volgende week worden afgehandeld. Wat ons betreft kan de sleutel overgedragen worden aan, ik denk de KV of de heer Bischoff of beide. Er zijn een paar vraagjes. We moeten een aantal dingen krijgen van aannemer, de garantieverklaringen en de revisietekeningen. En er is één vraag of de aannemer nog één sleutel zou kunnen houden, of hij daarin vertrouwd wordt, dat hij volgende week zijn werkjes kan afmaken hier. En dan kan de week daarna, heb ik begrepen, zal dan de zaak gaan verhouden. Misschien dat een ander heer op de school nog iets hebben op te merken op de school, op het gebouw. Dan kunnen we dat nog meenemen. Het enige wat opgelost moet worden is, heb ik begrepen, achter de kapstokjes. Kapstokjes, dat jullie even een oplossing voor vinden, in ieder geval die kapstokjes hier blijven. Ja, die gaan hier in de gang bijgeplaatst worden. En dat daarachter die de wettelijke, dat die er dan komen, nou dat is dan meer wij, zei ze. Ja. Dat hebben we gewoon op het hoofd. Ja. De fietsenstalling moet ook nog geplaatst worden. Ja, naar buiten blokken, dat komt nog. Ja. Die ook die speellokaal. Ja, en ook de speeltoestellen moeten ook nog geplaatst worden. Speeltoestellen, maar die fietsenstalling die ligt nog bij het hoofdgebouw. Dat zijn gewoon losse rekken. Ja, losse rekken, als we even aan de kai, waarom die niet verder geïnstalleerd. Die is wel tot hier in de meterkast en verder. Maar die zijn niet aangesloten? Zullen we nakijken? Ja. Deurstop. Wat u vandaag niet opmerkt, datgene u vandaag niet opmerkt, is daarmee niet het contract verplicht of zo. Nee, we hebben een tweede oplevering uiteraard. We willen het toch wel opgemerkt hebben. Tuurlijk. Zijn niet overal stoppen bij de deuren. Er zijn stoppen geplaatst waar het risico is dat de deuren tegen de haakjes aanslaan. Daar zijn stoppen geplaatst. Maar er zijn bijvoorbeeld geen stoppen geplaatst waar klinken tegen de muur slaan. Nou, bij de sanitaire units waar de klinken tegen het tegelwerk aanstaan, komen kunststof op de tegels. Dan komen dat de tegels kapot gaan. Ja, ja. Maar anders bijplaatsen waar dat nodig is. Ja? Ja, ik denk dat het mooi bijplaatsen, vrij bijplaatsen waar dat nodig is. Ik denk zonwering. Ja, de zonwering die is helaas nog niet klaar. Ik heb wel contact gehad met hem, maar hij wacht op een mogelijke profiel. Dus het is jammer dat het nog niet klaar is. Alle aansluitingen liggen wel, de hele elektra ligt alle kanten klaar. Dus hij kan straks buiten monteren en dan moet het aangesloten worden binnen, maar dat is zelfs niks voor een aansluiting. Oh ja, die
poorten zijn die behandeld, die bovenstenen. Dat is behandeld, maar Nee, behandelen we niet goed. Niet goed, normaal schoongemaakt worden. Bijwerk. Dat waren de opmerkingen. Ik stoorde mij het laatste lokaal echt waar een aanleg omgezet is. Maar gaat hij nog een doosje hebben? Alleen maar vroeg of ik nog een stuiver over had. Ik zei nee, ik vind het toch moet gebeuren, dus dan leiden we ze zo toe. Ja? Bedankt voor de gest. Nou. Het proces van opnemen, dat willen wij gewoon met de opnamelijst langs partijen rondsturen en dan laten tekenen. Dus dat krijgt u te zijner tijd. Dit is het formele moment van de overdracht van verantwoordelijkheid. Ja. Vraagt ook de verzekering, dus officieel is het gebouw, moet het gebouw door de gebruiker, de eigenaar, verzekerd. Het zal verzekerd zijn, heb ik begrepen. Dat is afgesproken. Het is afgesproken dat vanaf vandaag verzekerd zal zijn. Vanaf vandaag Ja. Goed, dan even rondrondje. Ja, we kunnen nog. De kleden in het Klauwers is allen bekend iets ten oosten van Gulp gelegen. Ja? Oké. Dus ik zeg niet niks. Ik wilde dat al graag zeer uitlopen. Woensdag nog het contract gehad, gewoon nog eens te laten bevestigen. Gisteren. Vanmiddag is hij morgen de woning niet geweest. Ja. Dat heb ik vergeten. Oh, ja, die ligt dan hier bij de kast. Afschermen door heel veel. Dat is een puntplaats. Ja, ja. Dit kan wel zo gezien. De kleur van die rollen zijn. Ja, dat weet je nog wel. Ja. Dat is niet zo problematisch. En de huurder de sleutel geven is niet zo probleem. Maar ik denk ook wel eigenlijk niet, die doen dat dus morgen.
nog niet. Wat zijn jullie benieuwd wie eigenlijk daarbij me mag komen hier? Liefst iedereen natuurlijk, hè? Ja? Of is er ook iemand bij die zegt van nou, ik liever niet? Niemand? Ja. Zeg jongens, wat me opgevallen is toen ik binnenkwam, ik heb bijna niks te zeggen, jongens. Wat we daar wij moeten slippen, ja? Daar ben ik al niet zo aan het wie is er dan nog? Wat lijkt me voor u? Ik mag maar niet. Sinterklaas kapoentje. Goed zo jongens, zo moet dat zo. Zo zijn we dat gewend, hè? Zeg, ik zie hier nog ook nog oudere kinderen hier en grote kinderen. Maar ik wou toch het eerste met iemand van jullie gaan beginnen. Ik zag, ja, die rennen geen tijd, dan moet ik er even bij momenten om iedereen apart te laten komen. We hebben straks een loodje af te halen. En dat is natuurlijk het belangrijkste, neem ik aan. Maar ik heb toch ook een paar kinderen hier en daar wat op papier staan. En dan had ik graag als eerste hier gehad Sander. Waar zit hij? Je zat nog zo te horen dat je bij iemand niet doet, hè? Dat niet. Nee, dat is niet als je niet zag, maar dan waren we in de hoed op de grond of zo. Ik dacht dat ik je dat gezien had. Zeg Sander. Jullie kunnen je geloof ik, hè? Alleen de man moet wat kan er tegenuit worden. Want die is wat groot, heb ik hier staan. En wat op school moet gebeuren, dan moet je natuurlijk ook een klein beetje beter gaan presteren dan natuurlijk. Dat moet natuurlijk niet zo zijn dat je dat niet weg wil gaan. Maar ook prima, die judo en zo. Niet meer fijn, maar dat is natuurlijk al. En zo, dat heb je ook in mijn hand. Oh, ik mag jullie allemaal. Zo, dat zijn we ook. Dat niet. Zeg dan, een keer, hè? Want ik heb jullie gezien dat je niet weet. Ja, dat is echt van het zwijgen. Ja jongens, mogen jullie best even wat lachen, hè? Met die, of gebeurt dat direct? Nee, dat gebeurt dadelijk allemaal samen. Wie was dat? Ivo. Ivo. Zo, dat is het woord. Ik moet er laten voordat ik het gelezen heb. Zeg, je bent nou aan de grafjas, hè? Ja. Weet je wat hier namelijk staat? Ivo moet niet zo hard achter een meisje gaan lopen. En waarom staat er meisjes? Heb je er één niet genoemd? Ja. Of lopen die mensen ja? Namelijk de voorzitter en meneer Brugge. Het zijn natuurlijk een hoofdse vrouw die wel was ook niet gebeurd. Dat denk ik, maar heel helemaal niet. Nee, wat me opvalt.
gezonken. De laatste tijd gaat het weer prima en heel goed werk opwaarts. Dat kunnen we uiteraard ook constateren als we hier weer dat aantal jeugdige leden zien zitten. We moeten natuurlijk bedenken dat het niet vanzelf is gekomen. Dan zullen jullie alle twee heel goed steentje aan hebben bijgedragen. Ook u meneer Vuggen doet natuurlijk heel veel werk voor de judo, heb ik gehoord. Het is niet alleen hier op de training, het is dus tevens met het kine, met donateurskassen langs. Ja. Hallo, hoe gaat het met jou? Hè? Goed? Zit je ook al op school? Ja? En dan ga je op de klas mee. Dan ga ik op de klas gezien, geloof ik hier, hè? In Nederland zijn ze goed, hè? Goed zijn. Ja? En heb je een juffrouw of een meester? Een juffrouw, hè? Juffrouw Joost, is er niet? Ik die nooit gedaan. Soms zeg je ook wel eens af. Samantha of Samantha? Samantha Bode. Hallo. Zeg je gewoon eens genoeg, kijk even naar jou. Wat kunnen we nog niet tegen leren? Laten we het erbij komen. Kom eens hier van. Ik heb niks gedaan. Ja.
Vakantie niet kunnen goed. Rustig. Ik maak een paar foto's, want als we nog wel de ogen toe wat op de mond worden. Dus nu op dit moment aan een paar man de mond worden. Dat is verstand wat ik zeg. Zo. Nou, als er allemaal zo blijft storen, dan krijg je een korte foto. Even geen rustig maken door, hè? Oké. Dan komt eerst je foto. Weet je, zal een flits gaan voeren, gaat dan misschien niet lastig van? Oké, dan komt de laatste foto. Die moet nou goed zien, dus als je dus de ogen toe houdt, dan moet ze nou goed zien. Opgelet, 1, 2, prima. Dat was wat. Alle camera. Niet zelden gezien. En dan moet half acht eerst hier. Jongens, opletten. Is die wild te slim? Nee, niet is die wild te slim, maar die groter kunnen we dat wel. Waar zitten ze? Ja, kom, nu kun jij de kant van de zak. Wie zegt er nou? Wie zegt er nou? Langzaam had ik het vanaf hier gehad. Hallo Kevin. Heb je te goed een breeding gekomen? Ja. Nee, te breed. En 6 man achterin. Je weet dat dat helemaal niet mag, hè? Wie gaat er al? Zeg ze niet even niet, hè? Ja, wij laten die er weer op, hè? Dan ook achterin met die 6 man in die auto nu in. Ze weten dat dat niet mag, hoe moet je dat dan? Gewoon. En als de politie komt, wie betaalt dat voor wat? De chauffeur, heb je goed bekeken. Denk ik natuurlijk niet, hè. Hij heeft me nog steeds niet geroepen, nou, hè. Beheersen. Ja, dat dacht ik wel. Kijk maar Paul, daar gaan we wel een beetje op letten, hè. Dacht je niet? Hè? Kijk, een beetje loslaten, kun je je best op de judo. Hè? Dat
Dan ben je hiervoor, hè, moet vechten en goed. Dan hoef je je niet te beheersen, dan mag je alles uitvoeren wat je kunt. Ja, maar op straat en op school en zo kan het dan ook mee. Ja, spreken we dat af? Oké. Jongens, dan had ik nu nog graag... Dan had ik nu nog graag moeten hier gehad. De prijswinnaars heb ik hier staan. De prijswinnaars. Wie weet wat er precies mee bedoeld wordt? Ja, ik denk dat die op de Limburgse kampioenschap die van de Limburgse kampioenschap, die had ik nog graag even hier gehad. Zoals Lucas, Bjorn. En wie was de derde? De meisjes. Dat was juffrouw Klein. Nee, die hadden we nog op de Limburgse geen prijs. Nee. In Holland, hè? In Holland. Nee. Ja. En jongens, hoe was dat gegaan daar op die Limburg? Dan is het even nog. Ja, wat goed. Wisten van tevoren, of van de top van het moment erbij. Kijk. Ik ben er van plan om wat zeggen.
Astrid. Björn Brunste. Manja Hameler. Kevin Jansen. Kevin Jansen. Jonna Mertens. Ja, ik weet al, dat is een enkele pakken, hè? Ricky, alsjeblieft. Ricky, Gillis. Hoi, grote. Was een mooi. Dat is hier mooi. Take the phone. C'est quoi? Take the phone. Take the phone. Vai passer, velho.
En die pannen. Jom! Hé? Jawel. Ja. Huh. Zo. Geen beer, hè? Zo. Wat schaft het? Zo moet je niet zeggen.
Dat is genoeg. Ja? Oké, we gaan het hier ook niet. Hier in Haag. Kijk loslaten, hè? Die bedoel is geen organes. Du musst het ook niet hangen, of niet? Die is klaar hier. Dit was strak. Strak altijd. Ja. Hey. Strak altijd, hè. Kijk maar aan. Strak altijd.
lachen door, joh. Ja, waarom niet? Ja, we staan er ja voor. Is wel hoor. Nee, nog wel liggen niet. Laten we het waarmaken. Ja, dat is een chef in. Dat is even een chef in de week. Toch allemaal wel vroeger alles met die pannen op de boeken naar boven. Die is er eigenlijk nog te kort, dan kost je het boven. Ja? Nu ga je naar het balkon op. Ja. Wat gaat nu gebeuren? Ja, en toen naar buiten, nou, de deur open doen, paf, komt er langs me aan. Daar sta je. En dan zal ik eigenlijk nog. Dat voelde ik, die londe, en ik kijk naar boven, dan zat er aan de biet op de spits. Ik denk, ja, ben je verschrokken met een aap, hè? Dan ben je naar binnen komen, ja. Dat wordt het meer, is weer een halve breek. Ja, dat is hier, hè. Heel veel gezien, ja, ja. En toen, dat is er toegedaan. Ja. En denk ik, toen eerst morgen zoeken kwam ik van Bielerbeker. Ik denk, zeg hem dat even. Ja. Hij zei, dan moest er binnen blijven. Ik zeg, wat zegt ze me toch binnen blijven? Ik zeg, toen wist ik iets things. Ik zeg, ik wil er niks over zeggen, dat moet gemaakt worden. Ik zeg, met kind anders in de haal brengen. Ja. Dat klopt. Ben ik naar de politie gebeld, zou dat moest in de stop liggen. Ja, Maar ja. politie niet toch, dat was zo in de tijd. Nee, En nee. dat was hoog, nu niet. Ja, ja. Maar zo had het gegaan.
En dus met die zo, ze moeten normaal het dak afschermen dat niks mag afvallen. Nee, dat mag niet. En dan moet een brug langs worden voor de voetgangers en zo. Dat ik had wel gezien dat hij de kerk, hè? Wie ze afgeschermd houden voor de nu. Ja, zo is het. Dat er niks kon afvallen. Hè? Doe ik zo. Dus dat had geluk gehad, het is stedig gepakt. Toen had het gezien. Je hebt het stedig gezien. Er zijn altijd in Duitsland hadden we in de bewaarder gehad zijn. Maar het was op slaan doen. Je hebt meer dan een halve brik. Dus wat ik heb mijn bladen afvult. Zonnebroek. Dan vind ik de kop kapot. Van die huur, hè, dat is hoog. Nee, dat is je begrijpelijk. Hè. Dan vecht het de kop kapot. Ach, toen even hoort, ja. Mevrouw. Ja. Nee. Die stolvrucht rood.
man. Dat was een chicken post. Goedemiddag. De NOS. De laatste dagen aan het filmen hier. Ja. Dinsdag gaat er verhuizen, hè? Ja, maar Dus was met spullen op de hengels. Foei. dat geloof ik. Is in een hoopmateriaal, dus onbeschrijfelijk. Ik weet het. Ook heb je ook gepost. Ja. Die is toch vaak al geweest de afgelopen week. Ondenkbaar. Ben ik het niet zo geloof ik het niet. Ja, ik zeg ondenkbaar. Hè. Dat is niet te geloven. De buitenstaander kind dat niet begrepen. En zo'n verhuizing, achteraf. Hoi.
Zo zijn, om de duur. Ik ben de hoofdfotograaf en dan bedoel ik. Oh, dat moet ik niet. Dat vind ik een boerie op, hè? Dit jaar kunnen ze. Jongen, dat weet je wel, dat bij je. Wat? Dag Jos. Zeker, jong. Kijk eens hier. Kijk hier. Aan het filmen. Zo, Kijk, Jos. ja, door. Zaken we aan het filmen. Ja. Doe maar dicht toch, kan je gewoon dicht doen. Hallo. Dag jongen. Alles ervan, Ja jong, zeg eens van maken wedden. Die is voor de kapitaal weer. Dat is wel meer. Zo juist de hoek, zo een hoopje gespierd. Maar ja, daar kan niet overheen hè, als er maar boven komt. Ja, maar dan kunt je niet doorheen hè. Je stiert dan weer meer dat er doorheen kunt. Die praten ook. Ja, waar? Kom man. Goed zo. De fotograaf eens pakken dan. Zo, ja nee, is goed, blijven staan. Goed zo. Volgens mij gaat er zijn weer nog. Ja, ik heb opgepakt. fotograaf die vervelend gaat van de foto's maken, want een collega. Die gaat iets golfen vinden. Die 100 ton hebben we voor de pomp. Eigenlijk. Dat ga ik me nog voorstellen. Zo'n plataal. Dat wordt doen, hè? Ja. Dus we moeten hier een boel bij maken, hè? Ja. Dat schiet waarschijnlijk met creativiteit en met fantasie te komen. Kan het altijd. Kan het altijd. Zo komen hier dus ook bij de partij die runnen. Maken wij een beurt. Met z'n drieën. Dit was wat het boompje, ja. 20 meter boven het nieuwe gulp nog bij. Ja, doe nog boven nog. Hier. Nee, nog. Hier. Stoppen. Stoppen moeten we doen. Maar hier is het gaat zakken. Wacht zo even bovenaan. We moeten een halve meter naar de kant, Hans. Kom maar, ik denk Kom. Jo, is goed. Ja, ja. Ja, dat ben ik. Ja. Mooi, even lang. Ik ook wel op de pas toen je jong was.
Beloof ik. Kom ik zelf even in je... Hey! Ja, niet in... Oh ja, nee. Regelen we het hier. Regelen we het hier. Zo goed. Oh. Ik ben dingen tevreden. Ken ik al van het beginnen te schermen? Ja, dat moet nog niet om. Hij kan nog in de recht. Oké. Dus je hebt bier erop door. Bier, ja. Helemaal een fles champagne er tegenaan. Ja, champagne erop gebeurd. Ja, dat staat.